Wij zijn Odo, een jonge band uit Gent. In deze podcast spreken we met ervaren Belgische muzikanten en willen we te weten komen welke stappen zij namen. Vandaag in onze lieving, Geoffrey Burton. Je kent het hier wel. Het is een beetje aangepast. Ik ken het. Ik vind het heel goed zo. Het is gezellig, hè? Ja, absoluut. Een sfeer. Wel, dus ja. Eigenlijk, we hebben nu uitgenodigd om wat tips en tricks, ja, van de in de oude hot. Hè? Ja. Dus, zo ver zijn we al gekomen, dus. Dat dacht ik. Wie anders dan jij? Om gewoon mijn eerste vraag eigenlijk te stellen is... Ja, zo zeg maar, wij zijn nu een jaar bezig, ook zelf. Voilà. In een levensjaar, levensspan is dat nu echt totaal niet veel. En dan hebben we toch al een paar optredens gedaan. Maar wij merken dat daar wel zo, je maakt dan dingen mee. Uh-huh. En dan zijn we wel eens benieuwd, zo iemand die toch al, mag ik zeggen, een aantal jaren in de scene zit. Ja. Die moet toch ook zo wat een beetje diezelfde ervaring hebben meegemaakt. Zeker die eerste keren, zo wat er wat fout loopt. Mm-hmm. Dus daarom dacht ik van, ja, zo'n eerste echte show die je herinnert, dat je echt nog weet van vroeger. Ja. Dat je wel zo, ja, gewoon, of dat je daar iets over wilt meedelen, over zo'n ervaring. Wilde zeggen eigenlijk de allereerste show? Ja, als dat de allereerste show is, perfect. Dat weten wij niet, jij kunt... In mijn herinnering, mijn gaten, is mijn allereerste show eigenlijk... met jullie papa geweest. En dat was Gentse Feest in 1903. ergens om 5:30 ochtends of zo, in wat dat vroeger de Karmeliet was. Of ergens op Sint-Jacobs. Ah, op die een noek tegenover de Charlatan. Ja, ja, ja. Dat was helemaal anders. Maar dat was dus effectief op Tom Verwachts eigenlijk, van... Louis Marquez, saxofonist, die zei van, zouden we vanavond niet spelen? Ik moet nog spelen in de Karmeliet. Ik denk dat het zo noemde. En Alan was erbij, Pieter was erbij, ik en Louis. En dat was mijn eerste, maar dat was eigenlijk mijn vierdoop. Ah, ja. Ik was toen al zo aan het kullen met jullie vader. En hoe oud ongeveer? Ik... 18 of zo, is het? Dus redelijk relevant. Ja, zoiets. Denk het. Stress? Of? Ja, stress. Het is een vuurdoop. Dus. Man, jongens. Sommige mensen... Scheid in die broek. En je straalt dat niet uit, vind ik, stress. Ja, amai, ja. Nee, maar... Pff. Toch wel. Het zal wel zijn. Dat was zo van, wow, spelen. Oh, nee. Ja. Dat is zo het moment dat je ergens naar uitkijkt en tegelijkertijd dat is iets van, je wilt altijd maar zo ver mogelijk voor u schuiven ook. Omdat nu nog zo'n goede herinnering... Mm-hmm. Goed vooruitzicht is, goede gedachte, en je wilt niet dat dat ingekleurd wordt door iets dat verkeerd zou gelopen zijn. Ja, ik heb er wel goede herinneringen aan, denk ik. Hè. Dat was leuk, daarbij iedereen was zat, dus who cares. Ja, dus waarschijnlijk zo goed. Behalve ik, want ik dronk niet. Maar, toen nog wel. Serieus? Ja. Ook niet zo'n ritueel of zo? Ritueel toen niet. Alleen in de manier van bijvoorbeeld, wij drinken wel altijd gewoon een pintje. Het was 5:30. Op de ganse feesten. Dat is piekuur. Maar ik denk dat ik wel, denk dat ik wel probeerde om scherp te blijven. Ik heb dat voor de eerste. Zo één puntje voor de stress? Die zal er misschien geweest zijn, maar ik kan het me niet herinneren. Maar het grappige is ook, het was een allereerste optreden. Het was eigenlijk een jam. Want... toen hadden we al nummers gespeeld en zo, maar het was zo direct ook van... met zo voor mij toen ervaren gasten eigenlijk spelen. En die weten wat dat gaat spelen. Dus het is zo, qua vuurdoop kon dat wel tellen. Ja, maar het is ook een heel dankbaar publiek, hè? Niet? Want zij zijn er toch sinds tijdens Gentse Feesten. Ja, maar dat doet er... eigenlijk doet het er niet toe. Ja. Ik moet zeggen, ik heb daar nooit echt rekening mee gehouden. Wat voor publiek dat het is. Nooit echt? Nee, echt niet. Want heb je mensen die zeggen van... sommige mensen zeggen, het is hoe meer mensen, hoe meer stress. Maar andere mensen zeggen zo, ik heb het moeilijker om voor 3 mensen die bij mij staan te spelen. Ik denk dat dat wel... In een kleine omgeving dan op hun podium. Daar is iets van. Omdat als je zo... je merkt dat wel als je dan voor de eerste keer... mainstage
Werchter doet. Ja. Hè? En je speelt dan voor 50.000 man. Dat is bijna abstract. Je kunt dat niet meer bepalen. Hij heeft geen gezicht of zo. Ja, ja, ik kijk daar makkelijker over dan als je zo in de ogen van drie man of één man moet vasten. Ja, ja, ja. Dus een hand is een ander soort. Ja. Een maar ander die, soort die, die eerste keer echt zo werchter doen, dat is echt zo dat absurd veel mensen. Uh-huh. Kun je daar, heb je daar iets van context? Want hoe voelde je daarbij? Want dat, moet toch wel, dat is toch wel. Allee, of dat je daar nu. Je kunt daar toch niet niks over voelen. Dat moet toch wel spannend geweest zijn. Toch? Ja, maar de eerste keer werchter was niet mijn eerste grote show. Weet wel. Ik had ook al Paleo Festival en dat soort dingen. Een soort werchters in andere landen en zo gedaan. Ja. Maar ja, misschien vergroten we dan de vraag gewoon in het algemeen van de echte show waar je de eerste keer dacht van dit is echt wel zo... Big time. Ja. Heel groot. Dat is cool om te weten. Maar ik denk, het eerste dat bij mij opkomt, is dan misschien toch wel mijn eerste show met Arno. En dat was Élysée Montmartre in Parijs. Ook zo'n uitverkochte, beetje de soort van, iets tussen Vooruit en AB van Parijs, zo, dat soort ding. En dat was eigenlijk mijn allereerste met hem. Het was ook... Het is ook een vuurdoop. Ja. Maar toch een beetje serieuzer dan om 5:30. Ja, serieus. De allereerste vuurdoop is altijd de serieuzste, naar mijn mening. Het publiek had betaald om... Ja, zeker, zeker. En, ja, het is echt wel, allee, dat is wel van de eerste keer. En goed gegaan, of niet? Ja, eigenlijk denk ik het wel. Denk het wel. Zo kleine dingetjes gebeuren altijd wel. Maar. Ja, het is geen één optreden perfect. Voilà, inderdaad. Ja. En dan zo die jam van je vuurdoop, is dat dan niet een beetje zo moeilijk, omdat dat net een jam is? Want oké, een jam klinkt wel vrij, maar dat lijkt mij zo... Je weet niet echt wat te verwachten, want... Dat is, maar... Dat lukte. That's life. Je weet niet wat je moet verwachten. Nee, dat is effectief. Ja. Maar ja, dan... Allee, voor een jam mee te kunnen spelen... Allee, dat enerzijds, gelijk dat ik zei, is makkelijk, maar anderzijds... Ik heb daar volgens mij wel veel tijd in, van meespelen met zaken en zo. Maar is er zo'n bepaalde periode geweest eigenlijk, dat je zo... echt jezelf verloren hebt in je instrument. Dat je echt zo waard van, het is het ene waar je nog mee bezig bent. En dat je dan echt die evolutie zag. Want ik denk dat wij dat ook wel soms af en toe hebben, dat als we zo alleen maar bezig zijn met ons instrument, dat we dan echt zo progressie zien. Ja, uiteindelijk is het wel... Ja, tuurlijk. Eigenlijk... er is zo'n anekdote waarvan ik me bijna niks herinner, eigenlijk. Ja. Maar ik weet niet, zo rond mijn... 17, 18 of zo. Allee, dat was daar. En ik had eigenlijk een ruimte die van iemand anders was. Een groep waar ik mee speelde, boven de charlatan. Dat was allemaal iedereen. Elke ruimte was daar ingepalmd door iemand. Iemand die muziek speelde. En blijkbaar ben ik toen gewoon verdwenen, even. Dat niemand mij meer gezien had. En blijkbaar was ik daar de hele tijd. Maar het rare is dat voor mij... een beetje een zwart gat is in mijn geheugen. Dat is echt jezelf verloren eigenlijk, een beetje. Ja. Een beetje letterlijk. Ja, echt zo. Dagen dat je zo hinter bezig bent en je valt daar gewoon in slaap en je staat gewoon wakker en... Je blijft Je gaat naar beneden en... Ah, shit. De dag is. En dan denk je, ik ga toch naar boven blijven even door. En dan wacht als het café open gaat. Hè. Ja. Maar dan, in tegenstelling daar, dan moeten er toch ook momenten geweest zijn dat je iets had van... Die gitaar raak ik gewoon. Ben beu. Ja, zeker. Ja. Dan leg je dan de andere kant van de dingen. Maar wat doe je dan als je zo'n moment hebt? Van hoe raak je daar weer uit? Andere dingen doen. Instrumenten? Andere instrumenten. Ik denk eigenlijk... als je niet... Je zou kunnen zelfs even gewoon stoppen met muziek. Maar ik denk dat het beste is nog... Omdat als het je instrument is dat de beu bent, maar niet per se muziek, dan is het beste gewoon te proberen... nieuwe muziek te maken. Mm. En je laat je instrument links liggen en je pakt alleen maar als je een keer nodig hebt of zo. Maar allee, ik ben al lang niet meer de hele tijd bezig met gitaar eigenlijk. Ja. Maar als je bijvoorbeeld veel shows naar elkaar hebt, zijn je dan soms ook tijdens de shows wat beu van de hele tijd te spelen? Nee. Dat is iets anders. Ja. Hangt ook af met wie dat speelt. Ja, natuurlijk. Dat is
Ja, zo het verschil. Man. Maar daarvoor is er ook wel een... Allee, heb ik ook wel... Allee, niet echt een truc, maar... Als ik dan echt op tournee ben of zo... Echt tournees, hè. Zo niet twee keer spelen in de week of zo. Maar, dit was aan het uitlachen of zo. Nee. Ik heb het gewoon over... Ik heb het gewoon over een situatie waarin dat het heel gemakkelijk mega routineus zou kunnen worden. Maar dat, allee, voor mij is altijd... Ik stel altijd een doel om iets... Ook al is dat minuscuul dat niemand merkt, maar elke keer iets nieuws te proberen voor mezelf. Ah, in de show echt, ja. Iets aanpassen. Ja. En waar is daar dan zo'n voorbeeld van? Maar dat kan een riffje zijn, dat kan een ander geluid zijn, dat kan zo'n klein ding eigenlijk. Mm. En zo ten opzichte van uw bandleden, die vrijheid, kreeg je die dan ook echt? Om zo, want het ding was, wij zijn met drie. Ik heb nooit om vrijheid gevraagd. Ja. Dat was nooit iemand gewoon, die zo keer naar u vies keek op zo'n podium, die ze was van... Nee. Maar dat is misschien wel belangrijk om even te zeggen, dus zo die manier, dat op het moment dat je op dat podium zet, wat dat je nu ook daarvoor hebt afgesproken, dat je zegt van ik vraag niet om die vrijheid, dat lijkt me wel iets belangrijk om dat te behouden als muzikant, want ik heb zo'n gevoel dat heel veel mensen soms verdrinken in die structuur. Ja, ja zeker. Ja, maar zeker... Met zo'n meelopende tijd. Om nu even gelijk naar een oude zak te klinken. Zeker nu, waarbij dat concerten... Allee, ik heb de indruk, als ik dan zo nu op festivals speel, dat heel veel hedendaagse groepen mega gestructureerd op podium staan. Mm. En een concert is bijna... Een show. Is bijna meer geproduced dan gespeeld. Mm. Heel veel dingen die meelopen en zo. Mm. En blablabla. Wat dat... Op zich heb ik daar niks op tegen. Hè. Ik bedoel... Maar, dat geeft maar niet de het is wel inderdaad verschrikkelijk. Tempos liggen vast, structuur liggen vast, alles. Dus, bij sommige shows krijg ik het gevoel dat zo de lightshow en heel het spektakel belangrijker is dan de muziek zelf of zo. Ja. Want alleen, ja, ik weet niet. Bij sommige concerten, bijvoorbeeld Arctic Monkeys nu op Pukkelpop, kan ik me herinneren. Ik vond dat wel een wijze show, omdat dat was wel veel gedoe op podium, maar het was niet zo overdreven. Mm-hmm. Dat sprak mij meer aan dan van die enorme lightshows die zo eigenlijk wat verblinden of zo. Ja, wel, maar ik vind dat het allemaal vrij afhangt van de muziek die de brengt ook. Als je Kraftwerk bent, dan is dat gewoon een soort van totaalspektakel. En je hebt er zo... Ja, je hebt vier oude Charles die achter heel de mail staan te checken, precies. Ja. Maar het geheel is gewoon... Hey, dat is gelijk naar een museum gaan of zo. Mm-hmm. En ja, ik vind dat gewoon ongelooflijk goed. Ja. Charlotte en Boris. Ja, dat is ook dat, cool. Dat ligt ook allemaal rete strak vast. But it makes sense. Ja. Ja, dat wil ik zeggen. Snapte? Toen we Pukkelpop gezien hebben, inderdaad. Dat wil ik nu ook vragen. Omdat zo wat Belgische muziek, als je dat zo volgt, heb je Charlotte en Boris op dit moment. Mm-hmm. Ja, dat is wel echt zo... Nou, zij zijn heel goed bezig. Als je nu in een Belgische muziek zijn, en ik vind ook dat ze iets totaal anders brengen. En in die context mag dat, vind ik. Maar ik vond in Pukkelpop zo, die concerten de hele tijd, doe die handen in de lucht en die interactie van het publiek. En dan doet zo'n Arctic Monkeys doen dat daar niet. En die gaan dan gewoon hun muziek spelen. En dan zegt iedereen zo onpersoonlijk. Maar dan ben ik zo, maar ze hebben tenminste hun muziek gebracht. Ja, het is ook zo. De focus ligt waar hij hoort te liggen. Ja. Dat ze niet die vaste routines zijn iedere keer. Alles versterkt elkaar. Ja. Weet wel, wat dan nu de lightshow is, de performance. Er is ook genoeg... Wow. Er is gewoon echt genoeg performance van en uit ook. Ja. Dus dat is alles is gewoon in balans. Ja. Dus. Ja. En dat is niet... Ik vind dat... Als je dan nog meer pop- of rockgroepen hebt die op een podium staan, waarbij dan alles is dan zo lightshow en ligt vrij vast, daar... stoort mij dat dan enorm. Omdat eigenlijk... Maar dat is gewoon puur ik, hè. Maar als ik kan vrij genieten van een groep gewoon te zien spelen. Weet wel? Gewoon de facial expression en gewoon hoe dat zijn onder instrument. Maar het is dat. Maar als ze maar de hele tijd bezig zijn met... Dat, en meer dan gewoon in onder nummers duiken, dan... Dat snap ik. Ja. Ook als je dan niet super fan bent van die persoon, dat kan wel verblinden, denk ik. Dan staan er daar zo, juist, festivals is dat nu zo'n gegeven, hè, van zo die, dat is altijd al geweest, maar zo die kern die van voor staat. En daar zal het super leuk zijn, want iedereen is geweldig van. Maar als je daar 3 meter buiten staat, ziet dat er zo
raarheid, vind ik dat. Toch? Ja. Zodat de illusie van die volledige tent die vol staat, als dus je daar ertussen staat... Is bijna, een... bijna gelijk kijken naar mensen die aan het dansen zijn zonder geluid. Exact, ja. Zo'n silent disco type ding. Ja. Allemaal aan het meeroepen. Want dat, dat moet toch ook wel... Allee, als je nu echt één moment kunt terug naar boven halen, want we kennen hem, we worden al ouder, toch? Is dat dan zo dat, echt, dat je echt zo zoek werd van hoe cool dat iets was, dat je daar stond, maar op een podium staan heeft toch wel iets, een soort van, je staat boven mensen, je doet dan iets, en dan moet er toch wel een soort van brok in de kerel zijn op een bepaald moment dat er zoiets gebeurt. Ja, maar... Weet je, ik ben nooit... eigenlijk wel. Ik heb een solo carrière. Maar wat ik eigenlijk ging zeggen, van, ik stond altijd in dienst van iemand op een podium. Ik was nooit, bijna nooit, mijn eigen ding aan het doen. Ik deelde mijn eigen ding in functie van iemand anders zijn ding. Mm. Dus ik was ook altijd zo droog stoppel om gewoon blijvend dat gevoel te hebben van... Ja, het is de max, het is goed, ze vindt wijs. Het is van hem. Maar het is niet voor mij. Ja. Dus eigenlijk... dat klinkt pretentieus, maar bij mij is dat zo'n soort van ding van... dat staat af. Mm. En ik kan alleen maar... dat klinkt zo slecht, maar ik kan alleen maar spelen voor mezelf. En als ik dan... Maar ik probeer dat zodanig goed te doen... Ja. Dat ik denk van, als ik dat goed doe voor mezelf, dat is mijn manier om het goed te doen voor het publiek. Ik denk dat het ook wel meermaals bewezen is. Want ja, anders en voor degene met wie ik aan het spelen ben. Maar ik denk dat dat mentaliteit is die er wel in moet zitten. Like, wij zijn nu ook met drie. En wat ik daar een heel coole dynamiek aan vind, en dat drie gegeven, is dat je eigenlijk in dienst staat van elkaar. Ja. Ik zing sowieso minder dan de andere twee. Met drummen ik vind dat op dit moment nog ranzig moeilijk gewoon. Maar ik vind het wel zo. Dus dat geeft misschien een soort van hiërarchie. Omdat ik ook achter hun sta. Mm-hmm. Maar voor de rest heb ik wel het gevoel van... Ja, dat is een driewieler, snap je? Maar als je met meerdere mensen hebt, heb je genoeg steun om op te landen. Maar als je met drie en één van de drie is egoïstisch en denkt alleen maar aan zijn eigen, of is dat niet in diensten van de rest? Mm-hmm. Ja, gelijk een tafel. Dan werkt dat gewoon niet. Dan valt die tafel om. Ja. En nu gewoon, om nog eens terug te komen op wat je daarnet zei van je solo-carrière, wat ik dan wel gewoon zelf een zot moment vond, was op de Gentse feesten. In het Bordeaux-park. En, maar het coolste moment vond ik dat die spot, die stond eigenlijk, jouw schaduw was eigenlijk gigantisch op het gebouw aan het water. Nee, de bomen. Op de bomen. Ik heb er achteraf iets van gezien. Ja. Dat was, ah, dus dat was niet zo van voorbereid of zo? Nee, totaal niet. Want dat was echt mega cool. Daar sta je dan toch. Ja. Ah ja, maar dan zag je wel ten dienste van jezelf weer. Ja, dat is wel een mooie filosofie. Maar als ik mijn solo-ding doe, dus. Dat is echt gewoon... dat is gelijk in het water springen en 45 minuten... spartelen en zien. Dus... Dat is wel een... Ja, en dan een vraag denk ik, die we allemaal ook wel willen weten, is zo van... Je hebt al zoveel rondgelopen in Paleo en Werchter en al die grote festivals en daar vanachter. Toch wel die grote naam waar wij persoonlijk ook wel naar opkijken en... Zoals we al veel herhaald hebben, zit je al ondertussen al een tijdje in het hele circus, laat het zo zeggen. Ja. Dus gebeurt er nou dat je zo iemand ziet en dat je echt denkt van, wauw, het is die gast. Of dat is die... Ik vind een coole anekdote van, dat is wel cool dat je die hebt gezien. Dat is een gegeven, hè. Alleen mijn vader heeft daar ook zo dat downplay van alles. En ik begrijp dat, want dat zijn ook maar mensen. Maar dat moet toch wel... Nee, kijk. Laat me denken. Het ding is, je moet ook altijd een beetje het geluk hebben dat op een festival staat op een dag dat er iets speelt dat je zelf goesting hebt om te zien ook. Dat is waar. Dus, de allereerste keer Mainstage Werchter was dat zo gesandwiched tussen... Dat was met Arno en voor ons dan nog wel speelde Queens of the Stone Age en na ons Metallica. Oh, maar ik heb niks met geen een van beiden. Nee. En dat is natuurlijk wel... Metallica, ik heb zelfs niet gekeken, maar Queens konden wel van het podium kijken. En dat zijn natuurlijk impressionante gasten. Dat is echt gelijk een machine. En
Maar dat machine-ding is ook iets dat mij weinig aanspreekt tegelijkertijd. Maar misschien, weet je wel, ik heb eigenlijk één keer in mijn leven een handtekening gevraagd. Ja. Ik heb niet. Roland van Kampen. Nee. Sly en Robbie. Iemand? Ja? Ik denk, ik ben de leek hier dus. Mm-hmm. Sly en Robbie. Sly, het legendarische bas en drum duo van al de Peter Tosh platen, al de Island Records. Allee, ja, het had zo de. Ik weet niet hoe noemen ze die gasten, hadden ze een naam. Compass Point. Dus echt wel zo'n musicians. Wel. Ja, maar nee, maar Sly en Robbie is gewoon. Die zijn legendarisch gewoon. Oh ja. Dus, en zij speelden toen, well, eigenlijk, zij speelden, dat was op een festival, zo'n soort van Werchter in Bretagne. Noemt dan de wereld, fuck. Ja, zo goed ben ik. Maar het is nog groter. Het is echt gigantisch. Le Vieux Charru. En zij speelden daar met Black Uhuru. Ook een legendarische reggae groep eigenlijk. Stel je dit en zo. Maar echt, dus ik heb gewoon dat concert gezien van op het podium. En ik stond gewoon gefixeerd op Sly en Robbie eigenlijk. En dat is... Man, ik kreeg tranen in mijn ogen gewoon. Dat was zo krachtig. Ik weet nog, Mirko en ik, we stonden zo achteraf, kwamen ze dan tegen zo. En we hadden zo toevallig... Ik kende ons nog ons gitaar bij. En zo van... wil je tekenen? Ah, de instrumenten. Zo, ja, ja, het is ondertussen dat laf, hè. Ah, ja, ja. Maar... niet laten graveren ja, of zo. Ja. Maar dat was geen, allee, dat was niet bepaald zo'n soort van starstruck moment. Ja. Weet wel, daarvoor. Ik zou dat eerder hebben bij Valentino Rossi of zo. Ah, ja, ja. Ja. Niet zozeer bij muzikanten. Ja, ja, stel dat het nu Prince was of zo. Ja. Ja. Als er iemand is waar je starstruck ik zou het bijna vergeten, maar ik heb ook nog voor Bowie gespeeld. Ja. En dan passeert hij ook vlak bij u en zo. En het is eigenlijk redelijk. Echt de voorbode. Normaal eigenlijk, of zo, ik weet niet. Dat hij na u speelde of zo. Hij speelde na ons. Ah ja, okay. Ja. Want ja, twee bands na ons of zo. Maar je zegt voorbode en dan praten we over figuren. Ik bedoel, dan met Iggy Pop in Parijs moet toch ook wel iets. Ah ja, tuurlijk. Ja, ja. Allee, ja, ja. Misschien. Nee, nee, hoe Iggy, is dat nu maar ja, met Iggy spelen, dat is natuurlijk wel. Maar hoe is dat gekomen? Want dat verhaal. Een groot deel van mijn. Carrière, ja. Speelde zich af in Frankrijk. En ik heb superveel met Franse artiesten gespeeld ook. Dus ja, klinkt raar om te zeggen, maar het was dus zo'n beetje zo een hele periode dat iedereen wil met u spelen. Mm. Ja, gewoon, je bent vooral. En dus je zei in de picture en zo. Iggy had op een bepaald moment een plaat gemaakt die zo een beetje eigenlijk een beetje een croonersplaat was met wat hij zin had ook om zo wat Franse klassiekers ook te herwerken en zo. En hij zong een aantal nummers in het Frans, niet allemaal en zo. Maar hij moest daarvoor dan naar Europa komen om daar promo voor te doen. Ja. En er moest een band samengesteld worden. Hij had een Amerikaanse ritmesectie. En dan de rest van de band moest aangevuld worden. En vanuit het management, of de boeker, of weet ik het zelfs niet. Die vragen dan rond. Die vraag is gewoon mij gesteld geweest. Dat was dan toch wel... Ja. Maar was dat één show, of waren dat er een paar? Nee, dat was een stuk of 5, 6 of zo. Oh, wow. Maar dus dan heb je toch wel... Allee, ja. Maar dat waren geen echte shows. Dat was meer zo van die promo-shows. Maar wel met publiek en al. Maar zo, inderdaad zo gecapteerd. Of voor radio. Of voor, maar het was zo één hele grote die je nog, op denk ik, kunt YouTube te vinden. Zo. Ja, ja. Maar dat was zo'n... Hey, dat was toch een show van 2.5 uur of zo. Ja. Maar op zijn Frans. Dus ook mij zo. Ik ken dat... Zoals van die ja, en dan zo wat... Ken dat, ze moeten altijd dan invités hebben. En, ja, ja. Maar een vriendin zijn verder duo. Oh, ja, was dat een wijze gast? Iggy? Ja. Ja. Allee, ik had daar niet echt... Maar ja, bedoel, ik was geen zijn band speelt. Dan. Ja, nee, maar dat was heel... Ook heel... heel pro. Zou ik maar zeggen. Hij was super goed voorbereid. Ah, ja. Want eigenlijk hoe dat ging was... Want dat was trouwens de eerste show die we deden. Dus die kwam... Wij waren dan een dag vroeger met een band, alle nummers die we gingen doen, een keer doorgepakt.
Zijn bassist was toen zo'n beetje degene die dan alles in goede banen moest leiden voor iedereen. En, maar dan de dag dat hij toekwam, voormiddag komt hij aan, stelt zich voor bij iedereen. Dus hij gaat zo, doet zo'n die, hey, hi, hi, I'm Iggy, blah, blah, blah. En dan beginnen we te repeteren. En eigenlijk was gewoon het systeem was één strofe, één refrein. Volgende. Ah, dus, en dan voor de rest kreeg je gewoon... Nee, de rest, moest de rest van de structuur doorgestuurd. Ja, dat was gewoon... De repetitie was gewoon strofe-refrein. Strofe-refrein. Dat was wat dat... Eigenlijk over stress, ja, maar... Ja, nee, maar dus oké, we doen dat nummer, strofe, refrein. En dan, dan hing hij rond bij iedereen. You got it. Maybe a little bit more, of een beetje minder dit, een beetje meer dat. Zo, dat, en dat was het. En kreeg jij een you got it, of was het? You got it. Logisch, hè. Want ja, bedoel, we komen nu van de Gentse feesten, 17:30. Mm-hmm. Dan hadden we al stress. Is dat te vergelijken met? Of is dat dan dan zo in de routine? Dat moet toch wel... Ja, dat is toch wel... Dat is toch redelijk niveau van doen een pamper aan. Ja. Dus een beetje om te beginnen. Die ervaring. Ja. Maar ja, het is zeker een van de highlights. Zeker het moment dat Grace Jones kwam meedoen. Want dat was ook helemaal niet afgesproken. Niet voorbereid, ja. Nee. Dat hing een beetje in de lucht van, ja, we weten dat ze in Parijs is. We hebben het gevraagd of ze wil komen meedoen. Ja. Als we toen doen we nightclubbing. Oh, voilà. En die video staat op YouTube. Voilà. Ja, ja. En, ja, echt een vette video. Ja, maar dat was dus helemaal niet gerepeteerd. Dat was zo, we waren bezig met in de show aan het opnemen, want dat was echt... Allee, dat werd gecapteerd, dat was niet live uitgezonden, maar wel alles gebeurde echt live. Hè. Het was niet een nummer en kut. Nee. Het is echt gelijk een concert. Hè. Maar terwijl we dat concert aan het doen waren, wisten wij nog altijd niet of ze ging komen meedoen of niet. Dus dat is zo van, het laatste nummer en dan is hier. Is hier. Ik kijk achter u en het was zo'n groot scherm en ze stond achter dat scherm. Dus je zag zo Hans die silhouet van, oké, this is happening. Amai, Ja. Wauw moment, weet je. Ja, dat is echt wel... En ook al iets horribly fout gegaan ooit op een concert. Gewoon... Zeker. Gewoon een grap. En zo, bij ons ja, gaat eigenlijk altijd wel iets fout. En de kunst is eigenlijk om... Laten we overkomen dat het niet is. Ja, het ergste dat er kan gebeuren is dat er gewoon... Ja, dat je materiaal het begeeft. Hè. Dus, en dat is al meer dan eens gebeurd. Ik bedoel, alles wat dat technisch is... Dat is dan aan je zeker buiten zo een regenverhaal. Ik weet dat je mij ooit een verhaal verteld hebt. Dat er zo een tent gecollapsed, allee, zo ingestuikt was. Maar zo regen op je pedalen. En ja, niet, de tent is niet gecollapsed, dat is bij anderen al gebeurd. Ah, maar het is niet, ik heb het meer dan eens gehad dat er in één keer een storm is en al dat water komt op het podium. En dan, ik heb dat met Triggerfinger gehad, ik heb mijn Ruben gehad, dus het ligt misschien aan hem. Ja. Ik heb mijn Arno gehad, echt, dat is zo, we zaten in het zuiden van Frankrijk. Dus we kennen dat, je ziet plus jamais. Hè. Ja. Dus zo'n groot plein en al en geen... Geen zeil, niet mijn dallen, zo van, ja, maar hier regent het nooit. Tweede nummer. Nu, concert gedaan. En dan is het echt gewoon ook gedaan. Wat doet het? Anders snokken. Ja, maar het is gewoon gevaarlijk om, als al je materiaal nat is, en dan alles is, al die nattigheid zit in je pedaal, en zoals je het dan terug aansteekt, kan gewoon forever gedaan zijn. Maar nu om af te sluiten, eigenlijk gewoon, nu dat we daarnet over Triggerfinger bezig zijn, we zijn... Niet, dat is wel al even geleden, maar we hebben onlangs nog eens, dus niet meer onlangs, in de AB, hebben jullie, met Triggerfinger toen, maar ik denk dat je daar de bas overnam, kan dat? Heb ik dat in de AB gedaan? Dat weet ik nu niet meer. Maar wel, maar dat is eigenlijk een goede springplank om eigenlijk nog een laatste vraag zeg maar, te stellen. Uh-huh. Wij spelen 3 februari het voorprogramma van mijn vader. Ja. Heb je zo één tip dat je ons kunt geven? Nee. Jump. Okay, ja. Nee, maar het is Gilde speelt zwaar in de club. Ik kan je één technische raad geven, maar het is niet bepaald interessant voor... Nee, alles is interessant. Dus de public. Maar als je een soundcheck doet, soundcheckt ook even zonder PA. Ah, okay. Dat je gewoon enkel je podium hoort. Want als het vol zit... Is different. Ja, mega. Ja, oké. Okay. Ja, dat is wel misschien wel de beste tip. Ja, want het is echt zo van... Dus echt, doe je soundcheck. Ja.
dan het is het moment voor het spelen en gewoon alles klinkt anders. Dat is wel. Ja. Dat ik dat hoort op nu. Ja. Ja. En is dat iets dat je altijd doet? Ik probeer dat niet te vergeten. Mm-hmm. Ah, ja, om dat even te doen. Ja. Nee, dat is er weten. Ja. Merci om af te komen. Dat was supergezellig. Merci om mij te doen. Merci voor het komen. Yeah, she's dangerous. Oh, so dangerous. You might hurt yourself. Oh, so dangerous.